Zwargroep Passana sluit 3 van haar 8 verzwargingshuizen. Het gaat om de Stelp in Holm op het Ameland, de Spieker internaat en de Talmahoeve in Vinwaarden. De zorgcentra voldoen net meer aan de eisen van no. Ver- of nijbouw is nevens Passana net mogelijk. Als gevolg van de sluiting zijn 150 banen verlen. De tolships moet over fjouwer omkomen in Haas. Dat heeft de gemeente hier juist jong besletten. Wel maakt de gemeente net meer kosten als 5 ton. Het evenement moet aansluiten bij de visserijdagen. En dat moet onderdeel van de culturele haardstad worden. Tjinstanders in de Rier vinden het financiële risico te groot. De tolships races het Haas dit hier 8 ton kosten. De gemeente van Skielge wil Bert Wassink uit Gasselte als nieuwe burgemeester. Dat heeft de gemeente juist unaniem besletten. De zo'n 50-jarige Wassink is op dit stuit wethouder van GreenLinks in de Drentse gemeente A en Hunze. Hij volgt op Skielge waarnemer Rob Bats op. Joen en vannacht eerst kans op mist of dichte mist. Het volle touw naar een gratis 5. Morgen droeg en zinneskin waar, temperatuur dan 10 graden. De wind is matig en komt uit het zuidwesten waai.